Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin we reportages uitsturen die in Friesland maken binnen in de jaren dat van gewest tot gewest voor NOS, voor NPS, voor NTS aan het werk wien in Nederland. En er wie een heel soort Frieske reportages die het voor een groot pak maken waren toch Johan van der Zee en daar zitten we in Hoes om daar eens over te praten. Jo, ik maar dan eerst zeggen, wat ik altijd vind in die hele lange lijst van reportages over Friesland, altijd eilanden. Een soort eilanden. Ja, nou, dat is natuurlijk dat is leuk om daarheen te gaan. Echt altijd bijzonder. Ik denk dat ik wel 15, misschien wel meer reportages op Skilge bijvoorbeeld maken. Ik hou van de eilanden. Dus, en gelukkig kost ik als redacteur bij het programma Woldwan was zelf woest. Wij beginnen een prachtige baan, want wij werken van Hoes uit. En we gaan om te monteren naar Hilversum en om te vergaderen. We vergaderen 1 keer in de 14 dagen. En dan bracht ik onderwerpen in. En er gebeurt het die eilanden altijd wel. Ik weet nog dat doet de eerste maanlanding. Nou ja, Armstrong, daar hebben we nog krijg bij Ojet en Peer Wiekelien. Door de eerste maanlanding weer, doe je de NOS in kleur uitsturen. En dus zei mijn baas, wij moeten ook in kleur. En want we begonnen in zwart-wit natuurlijk. En ik moet een reportage van 30 minuten op Terschelling hebben. En daar moet je nu naartoe. Dus ik ben naar Skilge gegaan. En ja, wat dorst dan? Ik ben aan de ene kant begonnen op het Bosplaat. En toen ben we bij de Brandaris ben we eigen. Dus het eilandoer. En 2 cameramessen, kleurspecialisten, dat in het begin van kleur zeiden ze, nou die cameraman kent het wel en die net, wat alweer onzin weer, maar dat weer een van de eerste kleurenreportages die wij maken hadden. Want dat moest omdat de omroep doel in kleur uitstuurde. Dus je nou naar een orenreportage die gaat over dammen naar Ameland. Ja. Maar ik vind het heel frappant dat Jim die reportage maken. We zullen direct zien, maar want je maakt toch geen nice reportages? Nee, maar in dit geval wel, denk ik. Kaimper Sikkema, eerst bij de Liate Kranten, later zakelijk directeur van de Friese Academie, zit in een commissie die mijn voorganger adviseerde wat voor onderwerpen we maken moesten. En hij had echt mij de plan voor die dam op een hispel gebracht, nevens mij. En ik denk dat die zijn had dermast een programma gemaakt. Een van de gevolgen daarvan had het ontstaan van de Waddenvereniging best. Maar dan zeggen we misschien, waarom had die Waddenzee, die Waardcommissie ontstien, had we zo'n een reportage over dammen naar Ameland. Het plan om Ameland te verbinden met Friesland begint vaste vorm aan te nemen. De Staten van Friesland hebben er gisteren op Ameland over beraadslaagd. Vanwaar dit plan? We zijn met Pinksterens gaan kijken hoe het eiland de huidige belangstelling van de toeristen verwerkt. Aan de plaatskaartenbureaus bij Holwert staan de mensen met honderden te wachten om te worden overgezet. De auto's worden op platte boten geladen om zo naar de overkant vervoerd te worden. Het eerste schip is vol, heel vol, als het de haven verlaat voor een tocht van ruim 1 uur over de Waddenzee. Bij mooi weer is het heerlijk om aan dek te zijn. Te kijken, te praten. Te snoepen of te dromen.
De tocht gaat door de talrijke sleuven en slenken die het Waddengebied doorkruisen. Na een uur komt de wal in zicht en even later meren de boten aan. Nu nog zorgen dat ieder zijn eigen bagage krijgt en dan naar het hoofddorp Nes. Drukker en drukker is het de laatste jaren op het eiland geworden. In 1954 boekte men 300.000 overnachtingen. In 1964 waren dat er al 1 miljoen. En de stijging zal blijven aanhouden. Immers, de bevolking van ons land neemt toe. Nu ruim 12 miljoen inwoners, in het jaar 2000 rond de 20 miljoen. Dat kan betekenen weer kortere werktijden, meer vrije tijd dus en 6 miljoen vakantiegangers per jaar meer. Kan Ameland straks al die nieuwe toeristen opvangen en herbergen? Of moeten er achter Ameland en de Vaste Wal nieuwe gebieden gecreëerd worden waar tienduizenden toeristen opgevangen kunnen worden? Over de indijkingen van de Wadden tussen Friesland en Ameland vertelt de directeur van de provinciale planologische dienst van Friesland, ingenieur Tuinstra. U ziet hier een voorlopig bestemmingsplan voor de indijking van het Friese Wad tussen Ameland en de Vaste Wal van Friesland. De eerste aanleiding tot deze plannen is wel gelegen in de omstandigheid dat de Deltawet is aangenomen sinds 1953, toen daar de stormvloed in Zuidwest-Nederland een onvoorstelbare ramp heeft teweeggebracht. De Deltawet bepaalt nu dat dijken langs de zeeën, de zeeweringen, dat die op een bepaalde hoogte moeten worden gebracht, zo ook de dijk van Friesland. En in de ontwikkeling van die plannen, waarbij men nu met de plannen is genaderd tot Zwarte Haan, is de gedachte gerezen om in plaats van de verhoging van de dijk van Zwarte Haan tot Ternaat 2 dijken te maken van de Vaste Wal naar het eiland Ameland, waarbij dus een bepaalde besparing zal kunnen worden gemaakt, omdat in plaats van deze afstand Zwarte Haan Ternaat en ook de dijk ten zuiden van Ameland daarvoor in de plaats kunnen worden aangelegd 2 dijken tussen de Vaste Wal en het eiland. Daarbij zijn andere voordelen ook in het geding, omdat daarmee niet alleen een grote ruimte wordt gewonnen, maar onder andere ook de verziltingsproblemen te lijf worden gegaan. En ook zijn dan straks mogelijkheden aanwezig voor het maken van betere verkeersverbindingen met het eiland. De stormachtige ontwikkeling van de recreatie en het gebruik voor de recreatie van de eilanden heeft wel gemaakt dat op het ogenblik de problemen ons boven het hoofd zullen gaan groeien. En dat dus de verkeersverbindingen, wanneer die over het vasteland kunnen worden geleid, dat dan betere voorzieningen mogelijk zullen zijn. Er ontstaat een grote ruimte tussen de begrenzingen zoals die hier zijn aangegeven, de Vaste Wal en het eiland en de 2 nieuwe dijken, die zullen worden aangelegd. En het gebied wat zodoende wordt ingesloten is circa 12.000 hectare groot. U ziet hier op de kaart aangegeven een strook agrarische grond, circa 4.000 hectare. Dan is er een gedeelte donker aangegeven wat de bedoeling heeft om te worden aangelegd tot bos, althans die mogelijkheid is daartoe. En verder is daar nog een woeste grond aangegeven, in deze bruine kleur, ook circa 4.000 hectare. En dan resteert daar nog water, dus dat is het overblijfsel van de vroegere zee, de vroegere Waddenzee, ook circa 4.000 hectare. Al met al een zeer gevarieerd gebied, waarmee men dus verschillende zaken kan doen. Zo omstreeks het jaar 2000 zullen wij hier toch ook mogen rekenen op 1 miljoen inwoners. En dan zal de Vaste Wal in betere verbinding moeten worden gebracht met het eiland en tal van voorzieningen daar moeten worden getroffen. Zomerhuiscomplexen, caravan- en kampeerterreinen, parkeerterreinen en dergelijke. En u ziet hier dus ook de wegen die nu vanuit het vasteland over de dijken, of nagenoeg langs de dijken, naar het eiland zullen gaan voeren. Zo zou het kunnen worden. Maar hoe lang duurt het nu voordat de Wadden omgetoverd kunnen zijn tot recreatiegebieden? In vogelvlucht laten we zien hoe snel het is gebeurd in het Veerse Meer, de Brielse Maas en de Braakman in Zeeuws-Vlaanderen. Hier aan het Veerse Meer ligt een nieuwe dijk waar de zee nieuw strand en duin vormt.
Het Veerse Meer werd in 1961 van de zee afgesloten. Er varen nu rondvaartboten, terwijl een zandplaat, de haringvreter, al aardige begroeiing vertoont. Dit is de haven van Wolvaartsdijk, waar in enkele jaren tijds honderden boten ligplaats konden vinden. Kortgene aan de overkant heeft ook een haven gekregen voor honderden grote en kleine boten. De Brielse Maas is in 1950 afgesloten. Ook hier een stormachtige ontwikkeling langs de oevers van de voormalige zeearm. De begroeiing is al verder dan in het Veerse Meer. Op de Braakman, een voormalige zeearm van de Westerschelde, afgesloten in 1952, varen zeilbootjes. De eilandjes vertonen al veel begroeiing. Op het Schiereiland staan bungalows en caravans tussen bomen die 3 tot 5 meter hoog zijn. Maar nog liggen de wadden tussen Ameland en Friesland ten prooi aan eb en vloed. Buiten de Friese dijken hebben nijvere boeren op vernuftige wijze reeds land gewonnen dat gedeeltelijk nog onder kan lopen. Wat is nu de mening van de polhoeder, de beheerder van de buitendijkse gronden, de heer Roeda, over het Tweedammenplan? We staan hier op het buitendijkse land. En door de aanneming van de Deltawet bestaat er nu gelegenheid om deze land om die in te dijken. Dat kan gebeuren met de dijken voorlangs. Maar zo langzamerhand zijn de gedachten gegroeid om dat te ondervangen door het aanleggen van 2 dammen naar Ameland toe. Dan liggen de hele wadden droog. Dan wordt het cultuurland met ontzilting voor het binnenland wat veel beter. En naast het cultuurland is er ook veel recreatieterrein. Maar door steeds de strijd of verschil van mening bestaat over de aanleg van de dammen. De technici die willen de oostelijke dam eerst leggen en de praktische mensen die willen de westelijke dam eerst leggen. De westelijke dam, dat heeft voor ons van het grootste belang, achten wij dat, om de eerst te leggen. Anders wat door opwaaiing en opstuwen, door de aanleg van de oostelijke dam, komen we hier in een gevaarlijke toestand. Dan kunnen hier rare rampen gebeuren, net precies als in Zeeland wel. Tja, eerst de westelijke dam of eerst de oostelijke dam. We hebben de heer Van der Werf, arrondissementsingenieur Friesland-West van de Rijkswaterstaat, naar zijn mening gevraagd. Ja, alles is mogelijk. We kunnen ons voorstellen dat er eerst een dam aan de westkant van het eiland naar Zwarte Haan gemaakt zou worden. Maar dan krijgen we wel hele nare consequenties. Het is namelijk zo dat het water wat door het Amelandergat en het Friese gat binnenkomt, dat zijn de zeegaten aan weerskanten van het eiland Ameland, elkaar ontmoeten op het Wandtij. Wandtij ligt min of meer midden onder het eiland. Wanneer we dus aan de westkant het eiland eerst met de wal verbinden, dan zal het hele gebied ten zuiden van Ameland gevoed moeten worden door het Friese gat aan de oostzijde van het eiland. Het gevolg zal zijn dat dit gat zeer sterk in omvang zal toenemen. Dat de oostpunt van Ameland sterk zal afnemen. Verder zal het zo zijn dat de voordelen die men wel eens verwacht, dat een mindere golfaanval daardoor op de Friese Noordkust plaats zal vinden, dat dat niet het geval zal zijn, vooral niet bij zeer zware stormen. Uiteraard is het nodig bij het aanleggen van een dam, zowel op het Wandtij als van een dam aan de westkant van het eiland, dat eerst de aansluitende zeedijken op de vaste wal en op het eiland voldoende versterkt zullen moeten worden, zij het nog niet direct tot deltahoogte. Hoe groot de toeristenstroom ook mag zijn, eenmaal op het eiland lijkt ze ongemerkt in het wijde landschap en de dorpjes te verdwijnen. De mensen die achter deze oude gevels wonen, moeten met hun tijd mee. Wat is nu de doorsnee mening van de Amelander over het plan zijn eiland met het vasteland te verbinden? Wij vroegen dit aan de heer J. Klaassen, voorzitter van de WVV Ameland. Het Tweedammenplan, wat op het ogenblik dus in ontwikkeling is, in samenwerking tussen de provinciale waterstaat en de Rijkswaterstaat,
is dus wel een verbetering van het eerste plan. Wij zijn hier dan ook ontzettend blij mee. Ik kan u wel zeggen dat 90% tot 95% van de mensen hier voor dit plan zijn. In de eerste plaats krijgen we er een groot stuk recreatie bij. Maar wij willen toch ook graag het karakter van het eiland bewaren. Vooral de rustieke dorpjes die er zijn en de mooie natuurgebieden. Het Oert bijvoorbeeld is een van de mooiste natuurgebieden die we kennen. En daar kunt u dus zomers rustig gaan wandelen, we zouden haast zeggen, zonder iemand tegen te komen. Maar vooral dit tweedammenplan geeft dus aan de andere kant ook voor de watersport, omdat er binnenmeren komen, de grote mogelijkheden om ook die toeristen hierheen te halen die ook van de watersport houden. En bovendien dus zullen de stranden een veel grotere ontwikkeling kunnen krijgen. Nieuwe ruimten op de wadden achter Ameland, maar op Ameland de rust van het Oert, de oude dorpjes, het brede strand en de eeuwige rolling van de Noordzee. Opvallend in deze reportage uit 1964 hoe het dammenplan naar Ameland is dat al die mensen, Johan van der Zee, net interviewd waren. Nee. Die stien net maar wat. Die steden daar en die moesten haar eigen verhaal vertellen. En de redacteur in kwestie mocht geen vragen stellen. Waar wie de redacteur in kwestie? Ik denk dat het Gerard Oskamp was. Dat was een hele bijzondere man. Dat was een vriend van mijn eerste baas. Die hier nog wat troffen in de jury van de Prix de Joke. En Oskamp die hier directeur van de VVV in Zeeland was, maar ook benzinepomp bediende en badmeester en later directeur van het VVV op Texel, daar wennen direct. Hij is skier. En ze nemen in Friesland de baron van de Rono, maar de Rono heel dan niet te maken hier. Maar Os van de Nos, waar hij wel neemt, hij kwam in Nikkebokken en hier een lange leren jas aan. Ze hadden bij de NOS of bij de NTS, weet ik niet meer, een keer een persiflage op hem maken. En daar spelen Henk ter Lingen, die spelen Oskamp. Hij had altijd een piep aan. Hij wist van film en journalistiek, net zijn soort. Zei ze in de cameraman, krijg ik het wel aan elkaar? Kan ik het wel monteren? Wie al je film, hè? En het is in de kutter, de filmkutter. Je moet het mooi voor me maken, jongen. En nou ja, zag je Oskamp jarenlang eerst door Friesland letter doet ik aan Gelderland. Ja. En die zei gewoon, Sascha Meesken zou we nou zorgen van, lees het maar even uit. En dan mocht het zelf vertellen. Ja. En het waren onverhinderd uitzoeken. Ja, dus, in het begin. Ja. Later stelde hij ook vragen. En het zou maar zo'n microfoon wist wel, heen weer. Maar de waardvereniging Is in diezelfde periode net door die reportage, denk ik. Ja, maar het is lieke oud wie die altijd als van gewest had geweest. Ja, hij heeft uitgestuurd dat het dammenplan niks wie en dat het... Dat weet ik net. Want ik werk dat doen nog net. Ik denk het net. Nee. Laten we het trouwens nog eens even terug in hoe zo'nzelfde reportage. Want de beelden die daarin gebruikt waren, die waren ook in de volgende reportage gebruikt. Als je het had over het autogebruik op skier. Onlangs hebben we u meegenomen met de boot naar Ameland. Een prachtig eiland met kilometerslange stranden. Maar op de toevoerwegen naar dit eiland ziet u auto's. Zoals u auto's overal in den landen ziet. Steeds meer auto's. Maar er zijn nog gebieden in ons land waar geen, of liever gezegd praktisch geen auto's rijden. Dat zien we onder meer op Vlieland en op Schiermonnikoog, ons noordelijkst Waddeneiland. In Oost-Mahorn blijven de auto's staan, terwijl de passagiers aan boord van de boot gaan.
Bij elke afvaart moet er afscheid genomen worden, maar dit afscheid betekent het begin van een mooie reis over de brede Waddenzee. Geen auto's aan boord, maar wel veel bagage die anders in de auto's meegenomen zou zijn. Op het eiland valt de rust en de andere wereld met één op. We zien alleen wat fietsers of wandelaars en fietsers die zich niet zoveel van elkaar aantrekken. Dit is alles wat er aan snelverkeer is. Schiermonnikoog, eiland zonder auto's, maar wel een eiland met tweewielers die overal te huur zijn. Burgemeester Oosterhuis weet er meer van. Waarom willen wij hier op Schiermonnikoog geen auto's hebben? Die vraag die zou ik met een wedervraag kunnen beantwoorden. Wat zou er van het prachtige en vooral rustige eiland Schiermonnikoog terechtkomen wanneer alle toeristen hun auto's meenamen? De duizenden toeristen die hier in het zomerseizoen komen om van de heerlijke rust te genieten, zouden dan niet meer ongedwongen over de straten hier op Schiermonnikoog kunnen lopen. Thans kunnen ze praktisch onbekommerd om het verkeer over de straten gaan. Het is een gelukkige omstandigheid dat de minister van Verkeer en Waterstaat op grond van de Wegenverkeerswet en het Wegenverkeersreglement de toegang tot het eiland gesloten heeft verklaard voor alle gemotoriseerde verkeer. Behalve dat de burgemeester van Schiermonnikoog in bijzondere omstandigheden vergunning kan geven. Eindeloos zijn de zandvlakten op dit eiland. Het enige wat we aantreffen zijn de sporen van paarden die afkomstig zijn uit de manege die in het dorp gevestigd is. De manegehouder, de heer Piet Bakker, vertelde ons het volgende. Ik ben hier in april gekomen, ik heb 6 paarden. En we maken tochten van 1 uur over het strand, door de duinen, over de kwelders. Het is een speciaal attractie dus voor de toeristen. Maar ik hoop wel dat er in het vervolg dat er nog een paar meer paarden bij kunnen komen, ruiterpaarden. Door de uitgestrekte prairievlakten, zoals we de duingebieden van dit eiland zouden kunnen noemen, trekken de ruiters heuvel op en heuvel af. Maar het meest trekt toch een galop over het brede witte strand van Schiermonnikoog, waar de auto een bezienswaardigheid is gebleven. En ons zag hier deze reportage uit 1964 van het programma Van Gewest tot Gewest, oer Schiermonnikoog. In Gewest-Friesland zou je hem takkenwieken weer meer van dat soort reportages, misschien ook wel van orenplakken uit Friesland, waar weet.